Dames en meisjes, start het filmpje. Ah, Rudy. Goedemorgen, Dirk. Ah, goeie. Mooi berichtje net. Ja, wees het. Fleurig zees. Ja, er zit een heel soort kleur in. Hè? Ja. Dat echt wel wat beter als die betonkant zees. Ja, dat is een aardige fleurige Ja. ja. Allemaal al. Maar wist ik waar de dingen had? Ik denk een beetje in de richting van Pim, maar die houdt van die bonte kleuren. En, dat komt heel mooi uit, want we winnen krijgt onderwijs naar Pim. Dan kunnen we misschien even vragen van... Ja, wees. Nou? Ja. Goedemorgen Pim. Hey Dirk. Druk op werk, zeker wel. Wij willen graag even in de tuin staan. Hoe is dit eigenlijk ontstaan? Het is zo'n prachtig hof. Ja, een vriend van me die is tuinarchitect, die heeft het ontworpen. Oh. En ja, toen zijn we aan de slag gegaan. Een grote kraan erin en... Ja, en daar staat tussen de benen terug, daar is ook een hutje staan. Ja. Wat houdt dat in? Dat is de Claywatch. Hey Pim, we zeggen is correct aan het begin van de boeren een kleurige bregen. Heeft u een idee van wat dat dient? Geen idee, Dirk. Nee. Oké. Geen idee. Nou Pim, we staan hier bij dat huisje, maar hoe komt het eigenlijk op het idee? Ik heb een keer een foto in de krant gezien van zo'n soort huisje. Ik denk, goh, wat een leuk dingetje. En ja, je kan na het werk zo lekker mijmeren, weet je wel. Je kan een biertje drinken, uitzicht op de Slachterdij. Prachtig plekje om even te zitten. Waarom zit dat ding aan zijn poort niet al? Nou, de zeespiegel stijgt. De grond daalt hier door die zoutboringen. Ze slobberen het zout onder de dijk weg. Ik vond het wat veiliger om op poten te zetten. En je hebt een mooier uitzicht. Maar heeft hier meer aparte bouwwerken? Ja, het is nog een iglo. Nou, dit is de ingang van de iglo. Hij is momenteel bewennen. Dus ik zal even... Er zit een kunstenaar met 3 vrouwen, dus ik zal even kloppen of het wel lukt komt. Mogen we even binnenkomen? Ja, kom maar. Een keusters, zeg ik. Hoe ben jullie zo bedaren? Nou, wij zijn op zoek naar andere werelden. Mijn vrouwen en ik dan. Ik hier eerst jou, maar die hier is gegaan. Dus ik word er direct bij met me toen wennen, dus ik zou hem maar even oorzien. En nog ik jij dat Cubaat waren tolerant weer. Dus en toen kwam bij Pim je en die zei, ik heb wel plak dat je hem wel even tijdelijk weinig kennen. Nou, ben weer zat al aan komen. En nu ben ik hier wat bij mijn kunst gaan. En dan zie ik ook plak. Als het goed is, mensen, dan hebben we nou rechtstreeks contact met uw boetecorrespondent Dirk Stolwinder. Ik wel bekend in het boetland als Dirk Chairwinder. Dirk, kist me jaren? Dirk, kist me jaren? Ja, hallo Jan, lieve Marjan. Hier sta ik dan. Ik sta hier vandaag in het prachtige, lieflijke Cubaat, Jan. En Jan, je weet niet waar ik sta. Nee Dirk, ik weet niet waar je staat. Vertel. Nou, ik zal het je vertellen. Ik sta hier op een plekje waar het Cubaat het zelf al zeggen. Want ik ben hier de hele dag geweest en mensen, in Cubaat is echt helemaal niks te beleven. En de Cubaaters weten het al, want ze hebben het ook aan het begin van de weg naar Cubaat staan. In het dorp Cubaat loopt u vast. Ja, behalve als je boer bent natuurlijk, hè. Dan is hier nog een toekomst te beleven. Maar de jeugd trekt hier ook allemaal weg. Er wil niemand wonen hier, Jan. Dirk, je wordt heel erg bedankt. Nou proberen wij hier een leuke, iets neer te zetten, een leuk item. Kleurrijk Cubaat. Ja, kleurrijk Dat Cubaat, weet jij Jan. nu in 15 seconden gewoon helemaal neer te sabelen. Nou, hebben jullie al Dirk, een hele uitzending je al wordt gedaan. bedankt. Ik ben helemaal klaar met je vandaag. Ik hoop dat je morgen echt iets nieuws te vertellen hebt. Nou, gaan we lekker verder met die uitzending. Het Asterix en Obelix dorpje van je. Dag Dirk.
Deze week vanuit Cubaat. En we hebben een speciaal inrichten kunstners Cubaat. We gaan nou share naar een filmpje. Wat je het maken is. En start de film. Ik ben Anna Veensma en ik ben hier op dit mooie schitterende plakje al 16 jaar. Ja, dit wie een plakje, daar ben je in de 30 jaren misschien wel 140 mensen, maar wie ben je nou met 8 mensen hier in een heel iets mooi oud, mooi schitterend oud, authentiek buurtje. Ik ben antiquair in Ljouwert. Daar heb ik mijn winkel, vaak bij het Fries Museum. Maar ik ben altijd blij als ik hier weer ben. En je zo lekker rustig ben je en zo veilig. En zo. Cubaat is een zeer creatief dorp met zeer bijzondere mensen. En als je in Tunsingen mooi hast of net, dat maakt het niks uit. Daar zeg ik een commentaar over. Het is tolerant dorp. En dat vind ik heerlijk. Wij zijn kunstminnend en ik wil hem graag eventjes kennis met je litten met de geweldige kunstenaars hier in het dorp. De mensen die hier op het heem ben, dat zijn 2 wetenschappers. Professor Dr. Van Heuven en professor Dr. Van Bezooien. En die ben nu aan het schilderingslijnen en aan het schreeuwen. En mozaïeken. En schitterend vinden ze dat. En ze zijn hierachter en hebben ze een atelier. Mo Verbruggen, die is onze glazenier uit het dorp. En die maakt prachtige glassen lood en kerkramen. Sita Olij die maakt prachtige keramiekvazen. Maarten Piepke, toch wel aardig bekende kunstenaar hier in het dorp. Fokke, de boer, die maakt het ook griezelijke mooie boorden met wetter en mooie schilderijen. En ja, dat is ook een hele goede kunstenaar. Ik maak zelf net kunst. Ja, ik bjatje wat, maar ik ben geen kunstenaar. Ik ben meer een kunstkenner. Het is al zo lang leeg. Waar wie stoom, waar wie ik, het is al zo lang leeg. Ja, waar bist u? Nou, het is weer tijd voor uw boetencorrespondent Dickie Chairwinder. Kisto Majere, Dickie. Ja, is mijn borsthaar een beetje in beeld zo, mensen? Dick, Oh. kun je Ja. me horen, jongen? Hier vanuit Cubaat. Kist Majere, Dick. Beste Jan, lieve Marian, hier ben ik dan. En deze keer, je zult het niet geloven, maar in dit gat Cubaat sta ik vandaag met een onthulling. En dan wil jij vast weten wat voor onthulling als ik heb. Nou, maak me gek, Dick. Vertel. Ik zal jullie iets vertellen wat jullie vast nog niet weten. De koningin is hier ooit in Cubaat geweest. En men heeft een wc gebouwd, speciaal voor die koningin. Maar goed, nou weten we wel, de wc is er niet. Ze is niet op die wc geweest. Maar ze is wel op het huisje, noemen ze dat hier, geweest. Bij de jongens die achter het dorpshuis wonen. Ja, Dirk. Ja, nou, en dan komt het.
Daar heeft ze een majesteitelijke drol gelegd. En toen dachten ze, daar kunnen we wat mee doen. Als we nou straks die 10.000 euro winnen, dan kunnen we daar wat mee doen. Dus, nou weet jij vast niet waar ik hier sta, Jan. Nee, Dirk, ik weet niet waar je staat, maar alsjeblieft, schiet op. Ik sta hier op een bijzonder plekje, namelijk vlakbij de Vlinderberm. Daar is voor tonnen aan subsidie in gestopt. Geen vlinder gezien. Dat komt door al die mensen in Cubaat die hier een hond hieruit laten. Dirk, zeg het maar, Dirk. Dus ze noemen het nou de Tempo, Drollenberm. Dirk. En daarom willen ze een kunstwerk kopen. En dit wordt hem. Dick. Het is de drol van Wim T. Schippers. Dick, dankjewel. Ik vind er nog wel een luchtje zitten aan dat verhaal van je. Ik hoop toch echt dat je morgen met iets beters komt. Nee. Ik hoop dat je morgen met iets beter komt. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Zij bekronen jouw lieve gezicht. Zij verzachten de sporen der jaren. Na een leven van werken en plicht. Welkom, Anne Volkertsma. Welkom. Wil je wel misschien een bakje thee? Nou, dat lijkt me best raar. Want joh, ik ben hier kom voor de Haitino. Precies. Ik weet net hoe high dat die thee is, maar je krijgt van mij een bakje. Alsjeblieft. Dat is mooi. Zo. Anne Volkertsma, ken je... Het is misschien net helemaal beleefd om te vragen, maar een dame, maar... Hoe oud ben je nou eigenlijk? Zo, ik kan nooit begrijpen kennen waarom mensen gaan scammen voor haar ouders. Dat er al oude leren weer in je bijkomt, dat is toch prachtig. Als je een beetje nog, dan leef je na. Nou ja, ik ben 92. Jo, ben 92. Hoe ben je hier eigenlijk, want je hebt 34 jaar wennen in Cubaat. Kun je in kwart vertellen hoe je hier terugkomen binnen? Ik moest hier wijden voor het nieuwe werk in Friesland en zocht om een huis. Op een sneurtemoon om 10 uur lees ik in de krant een advertentie. Landhuisje met mooie tuin, te midden van frisse lucht. Ik dacht, hinne. Juist om 10 uur zit ik bij oud-notaris Tuustra onder mooie verhalen op Snuntejoon de keepakje te tekenen. Het ging al een beetje hastig, maar spiet nooit. Je gaat nooit speedhond. Nou ben ik wel benijd voor volgens mij even kwart. Lezen had een artikel in de kranten staan dat Cubaat eigenlijk verpauperd weer in de 70 jaren. En dat het aan de kunstenaars te danken weer dat Cubaat nou wel leeft. Wat is jouw mening hierover? Nou ja, ik had dat ijs van het begin al mij maken, want de 70 jaren, dat wie om precies te wijzen, 1973. Toen wie Cubaat in de Nederklits. Krek toen ik hier kwam. Maar ik hier het net zien van tevoren, maar er wie wel wat om te dwang. Want, wat zijn ze hier in Cubaat? Het laatste winkeltje ging voort. En er wie geen plak meer voor een praatje, er wie geen beweeg meer op de borden. Maar de dwarsplan, die vonden wat op. Die betocht het koffieoerke. Eén keer in een mannen, alle Cubaaders mijn waar een koffie drinken. En toen waren de plannen maken. Volkertsma, wij houden van jou. Volkertsma, wij houden van jou. Volkertsma, wij houden van jou. Ik jou nou het wit even aan Daan Keur, inwoner van Cubaat, om even een wutje aan mevrouw Volkertsma te terug te zien. Dankjewel Marjan. Anne, daar zit ik dan naast je. Dat is een mooi klusje voor mij, naast jou zitten en jou toespreken. En je ook nog een cadeautje overhandigen. Ik heb ook nog wat voor je. Maar het heeft wel een hele droeve reden. Ik vind het eigenlijk wat dat betreft weer minder geslaagd. Want na bijna 40 jaar Cubaat ga je ons verlaten. Dat huis van jou in de Petronella Moens, dat staat te koop. Daar ben ik nog helemaal niet aan gewend. En Cubaat is daar ook helemaal niet aan gewend. En jij gaat de bolzwart. Maar ik weet één ding zeker, jij zult nooit een bolzwarder worden. Jij zult altijd Cubaarder blijven. Dat staat voor mij wel vast. En dat vond Cubaat zelf eigenlijk ook. Zo'n betrokken, zo'n inspirerende en zo'n kritisch dorpslid, die laten wij niet zomaar gaan.
Wij hebben jou in ons hart gesloten. Jij hebt ons in ons hart gesloten. Dat hebben we gezien. En wij gaan je nu een cadeau geven. Het hele dorp staat hierachter. Wij gaan jou iets uitreiken wat we nog nooit eerder gedaan hebben. We kennen van de vereniging wel dorpsleden. Maar we kennen ereleden van de vereniging. Maar we hebben nog nooit een ereburger van Cubaat gehad. En dat word jij. Hier is de oorkonde. Ereburger Cubaat, Anne Volkertsma, 16 juni 2011. En er is er maar één die dat verdient en dat ben jij. En daar ga ik je ook nog even verzoenen. Van harte. Jongens, hij had gelijk. Ik bleef toch altijd wel Cubaat denken. Ja, en ik ging hier eigenlijk een beetje mij trainen wij. Ja, dus je moet er goed op Cubaat passen. Ik controleer nou en dan eens een keer. Ja. Dat we eens een schooljuf, altijd een schooljuf. Altijd een schooljuf, dat is inderdaad een keer. Cuba's kwaltje zat huskundigheid. Uw squallebankje, dat maakt je net mooi. Die mooie squalle is krekt nog verbouwd. En voor uw bandjes, ja, o zo vertrouwd. We zitten hier, ik zit hier maar de Daltons. En ja, de Daltons, je bent al leerlingen van de squallen. Waarom zeg je hem dus uit? Omdat wij de Daltons squallen heten. En hoe heet hij hem? Henny en Koistra, ik ben 11 jaar. Dalton 3. Dalton 3? Hoe heet Dalton 3? Bjorne. Ik ben Fenna de Boer en ik ben Jochen hier. Ik ben Brecht. Ik heet Brecht. Ik heet. En hoeveel jaar bist je? 5. 4. Goed zo. Hey, ga je hem zo naar squallen? Nee. Dat mag. Nee? Oké. Maar je hebt deze kleren aan, omdat je hem... We zijn een Dalton squallen. En is dat een leuke squallen? Ja, een heel leuk en gezellige squallen. En heb je hem dan ook tralies van de Ruud en Fenna? Soms. Echt weer? En heb je meester dan een hele grote sleutelbos? De deur gaat net op slot dat je in het lokaal binnen, toch? Wel als de school dicht gaat. Goed zo. Hey, wat vind je het leukst op squallen? Sporten. Sporten. Gym. Rekening. Ja, ik game. Gymnastiek. Kun je me eens wat zeggen misschien? Ladies and gentlemen, hier komt Circus Cubardio! Als het feest is het feest, met de hoorn, met de keren, op een klooi en in de woorden. Als het feest is het feest, voor de orkmen, voor de woordmen, voor de dwarsman, voor de staatsman, voor de zeeman, voor de veeman, voor de tuinman is het feest. En de moeder draait in de roetjes. Wij zweven mooi, wij zweven hemel heen. De draait, die draait in de roetjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer om de heen. Het is feest, het is feest, het is feest. Als het feest is het feest, met de hoorn en de keer. Op een klooi en linewoorden. Als het feest is het feest. Voor de gastvrouw, voor de kostvrouw, voor de huisvrouw, voor de boervrouw, voor de juffrouw, voor de mevrouw, voor de kreemvrouw is het feest. En de moeder draait in de roetjes. Wij zweven mooi, wij zweven hemel heen. De draad, die
groetjes. Wij vliegen op, wij vliegen en wij vallen weer omheen. Het is feest, het is feest, het is feest. Als het feest is het feest, met de haren en de keren. Op een klaai en in een orden. Als het feest is het feest. Waar de drankman voor de bankman, voor de spoorman, voor de noorman. Voor de pakman, voor de vakman, voor de keerman is het feest. Voor de loonvrouw, voor de stroomvrouw, voor de zeevrouw, voor de bosvrouw. Voor de seksvrouw, voor de ex-vrouw, voor de doensvrouw is het feest. Voor de wietsman, voor de wietsman, voor de varman, voor de warman. Voor de vrijman, voor de vrijman, voor de spielman is het feest. En de moeder draait die mutsjes. Wij zweven maar, wij zweven hemel heen. De vrouw draait die mutsjes. Wij vliegen op, wij vliegen en wij vallen weer omheen. Het is feest, het is feest, het is feest. Het is feest, het is feest, het is feest. Mensen, bedankt voor het zien. Dit wie de Squaljoet en morgen zag je hem sport, speel en muziek. En morgen. En ik wil nog even een groet van Kees Jansen, mijn collega. Dag Kees. En morgen. Het is feest. En de moeder draait die mutsjes. Wij zweven hemel heen. En de draad draait die mutsjes. Wij vliegen op,